Goedemorgen, dames en heren. Van harte welkom hier bij het Financieel Dagblad. Van harte welkom bij deze eerste bijeenkomst van de Financial Agenda. Jullie zitten in de portal. Jaap Koelewijn, FD-columnist, hoogleraar Corporate Finance. Net een discussie gehad met allemaal CFO's. Wat viel op? Dat we in een enorm concurrerende wereld leven, waarin partijen tegenwoordig proberen risico's naar elkaar toe te schuiven. En dat je ziet dat ook in het bedrijfsleven, net zoals in het bankwezen, de nadruk steeds meer komt te liggen op het beheersen, van risico's en het voorkomen van het feit van de omstandigheid dat je een risico wordt meegetrokken wat je niet van tevoren had gezien. Want dat kan dan winstgevendheid van je hele project onderuit trekken. Ik vond het een hele interessante discussie. Leuk om te zien dat we uit een heel breed palet van CFO's, dat mensen heel erg actief bezig zijn om uit verschillende bronnen hun financiering te organiseren. Kapitaalmarkt, in de werkkapitaalsfeer, betaaltermijnen. Het was heel illustratief om te zien hoe eigenlijk al die CFO's die op een of andere manier wel met de crisis te maken hebben op dit moment en toch willen groeien, hoe ze dat organiseren door een heel breed palet van bronnen aan te boren. Dat vond ik het meest waardevolle van vandaag. Een hele leuke discussie. Tessa Mensen, jij bent CFO van de Koninklijke Boomgroep. Allereerst van harte gefeliciteerd, topvrouw van het jaar geworden. Dankjewel. Ja. Vereerd? Ja, hartstikke leuk. We hebben het vandaag gehad over financiering bij bedrijven. Jullie zijn druk bezig met financiering als bedrijf altijd. Wat zijn dan de belangrijkste lessen die je hebt geleerd? Nou ja, als je kijkt naar financiering, dan zijn er een aantal grondmaatregelen waar je altijd aan moet houden. Eén is, denk op de langere termijn. Dus ga niet volgende week aan de slag met een herfinanciering die je de kwartaal daarna nodig hebt. Dus bereid goed voor. Zorg dat je diversificeert in waar je financiering vandaan haalt en naar je financiers toe. Zorg dat je niet al te veel verrassingen met je meebrengt. Peter van Rossum, CFO van SBM Offshore. Net een levendige CFO-discussie gehad, toch? Heel goed, ja. Heel leuk. Ja, ja. En duidelijk dat we allemaal eigenlijk met dezelfde issues zitten. Zoeken naar financiering, zoeken naar alternatieven. De traditionele bankfinanciering staat wat onder druk. En eigenlijk ook tot de conclusie dat er een hoop geld is wat zoekt naar rendement. En het is een kwestie van zorgen dat we het goed voor elkaar krijgen. Wat is nou essentieel in die alternatieve financieringen krijgen? Het zoeken naar risicorendement. Risico moet afgewogen zijn op rendement. Goed begrijpen van wat je in de markt zet en dat je daar ook een degelijke prijs voor krijgt.